Welkom bij deze nieuwe video op God Wednesday. Ik ben Wolfwild, ik Yannick en zoals jullie zien is dat direct een ander begin van deze video. Ik heb ook de controller totaal niet vast, er ligt er ook geen controller bij een gsm. De reden is omdat ik dit... Ach man, mijn kruk echt niet aan mijn horen. De reden is omdat ik dit potje niet live speel, maar ik heb dit... Wanneer was het? Gisteren? Nee, eergisteren. Ja, eergisteren, dus niet de dag van de livestream, want daarvoor heb ik dit gehaald om, hoe laat was het hier? Team Deathmatch. Kans had het iets van 1 uur 's nachts of zo. Weapons free. Ja. Ik heb dit potje gespeeld met Spitfire. Ik heb dit ding eens gebruikt en oh my god, dat ding echt. Ik kan er echt goed mee spelen, ik vind het echt een geweldige gun. Ook gewoon de kracht van de verrassing. Ten eerste al, is echt gek. En voor het hier, die gast had mij misschien verwacht. Allee, misschien had hij verwacht dat ik aankwam, maar alsnog was hij totaal niet klaar, want ik sprong gewoon volledig voorbij hem. Ja, ik zal misschien nog ik ga nog een stukje doen met mijn klas erbij. Aanzien. Dat wil ik toch proberen. Dat jullie zien wat ik allemaal gebruik, want uit mijn hoofd weet ik het niet 100%. Ik weet het wel ongeveer, maar niet 100%. Maar deze klas is echt heel sterk. Dus ik kan dus wel een lead class setup of zoiets, weet ik veel dat je het kunt doen. Doe het zoals je wil, maar het is echt een heel nice class voor met Spitfire. Ja. Ik ben het niet live aan het doen, dus hier wel even twee campertjes killen. Veilers. Als score streaks, ja, zoals jullie kunnen zien, UV, supply drop. Nee, care package is supply drop. En dan Sentry gun heb ik al net gehaald. Zo nice. En ook voor het ten eerste 50 goals al in de Spitfire. Dat is echt nice. De reden dat ik hier die Sentry gun zet, is omdat hij dan even zicht op dat raampje. Even zicht rechts daar beneden, bij waar dan de enemies kunnen uitkomen vanaf de rechterflank. En dan heeft hij nog een beetje zicht rond het standbeeld, ook nog een beetje, niet zoveel. Maar... En ook achter hem heeft hij zicht op de hal. Dus, allee, daar komt hij ook nog een klein stukje van. Oh nice. Ja, hier kreeg ik een sniper helikopter denk ik. Of is het... Nee, het is geen sniper. Dus ik heb geen idee. Ik kan het niet zien aan het tekentje. Maar zoals je ziet, ik ben echt snel aan het lopen nu op dit moment. Dus goed, ik ben sowieso zeker, ik heb hier een ding. Hier twee, alleen die twee kills, nice. Hoe noem het? Lightweight, dat was het. Dat gebruik ik op dat moment, alleen in deze gameplay. Dat zet ik ook bij mijn Spitfire gewoon, omdat het is een SMG ten eerste, dus je moet wel dichtbij kunnen komen. En ten tweede. Ja, dat was voor mij heel slim om weg te lopen, want dan kon ik nooit winnen met de Spitfire. Dus hier zie ik dat er rechts in zit en hop, surprise. Totaal niet klaar, nog niet eens één kogel kunnen schieten en dan was het dood. Hier ga ik naar boven die andere dingen, die andere mensen gaan killen. Maar mijn teammate had er al één en ik maak die gewoon af. Dus ja, de Spitfire met lightweight, gewoon handig voor de verrassing. Dat ding echt, als ik het niet verwacht dat dit ding om de hoek komt. Maar het is echt dood, dus echt gek. En ook in de livestream heb ik gezegd dat ik iets ging vertellen over het hack. Dat ga ik nu doen. Zoals je ziet, ik heb al excuus mijn hack. Maar de reden dat ik die nog niet gebruik is, ik merk dat ik op een lekkere streak zit. Dan merk ik dat later, ik weet niet. Ik ben niet echt 100% mee al vol, dat zijn 100%. Oké, hier haal ik echt de... Dat was eigenlijk niks hier 1. Hier haal ik echt een paar mooie kills achter elkaar. Toch, terug met Sentry Gun. Hier nog iemand. Ah, hier ga ik dood. Oké. Okay. De reden dat ik die hack niet gebruik. Oh, 4 toen nog 2, dus ik was wel lekker bezig. De reden dat ik die hack niet gebruik is als je hackt, dan ziet heel de enemy team. Dat je waar dat je aan het hacken bent, dus waar dat je bent. En de reden dat ik hem daar niet gebruik, is als iedereen weet waar ik ben, is de verrassing sowieso al minder van de Spitfire. En ze kunnen u veel makkelijker killen, want ze weten wat hij zei. Dus, ze kunnen u juist verrassen. Dus vandaar dat ik hem heel laat pas gebruik.
Gewoon, dat is een tip aan jullie mee. Als je op de hoge street zit, ga niet gaan hacken. Want de kans dat je dan doodgaat is heel groot. Dat weten waarschijnlijk heel veel. Hier heb ik mijn... terug op dezelfde plaats mijn dingen gezet. Mijn sentry gun. En hier zaten er ook een hele hoop. Ook als je iets meer op range moet schieten met Spitfire, dat weten jullie ook waarschijnlijk ook al. Gewoon een lekkere tapper die tap. Gaat ook redelijk goed eigenlijk. Hier, oh hier was echt niet klaar. En dan hier de ruin. En dan hier deze gast nog. Level 9, huppla. De kills blijven maar komen, ik heb echt een lekker potje gespeeld. Dus je ziet, het potje is zelf al bijna gedaan eigenlijk. We zijn nog maar 5 minuten gespeeld. Hier nog eentje. Juist op tijd had ik hem nog en hier word ik gesandwiched en net gekillt door de auger. Ik was echt zo van, nee, allee, waarom? Ik was echt zo net niet achter de auto, maar echt net niet. Zero calling in care package. 35-3, ik was de hele tijd te kijken van hoe de hel ben, hoe ben ik hier bezig, kom maar wat de hel. Ja, mooi lightning strike. Ik wou dit, allee, het was niet live, dus ik dacht al van, ga ik dit uploaden? Kijk, die gast daar, hij zag net in loop daarop, die heeft mij dus totaal gezien dat ik hier zelf rechts stond, want ik was niet eens gebukt, ik stond effectief nog recht. Dus hij heeft mij gewoon los voorbij lopen. Dan zit hij hier lekker zijn dingetjes te smijten, zijn tripmines. Maar ondanks mijn scheve aim heb ik hem alsnog. Dat was geluk. Dus kijk, hier liggen zijn mijntjes, ja, schiet ik even lekker kapot. En hier beslis ik om toch te hacken. Want ik dacht van ja, ik wil die UV. Dus ja, daarom hack ik gewoon even. En ja, ik hack zo gewoon nou. Maar waarom kun je er nog meer over zijn? Ook level 41 direct. Ik ga weer een beetje weer kunnen precies, vind ik al nice. Dus ja, potje is zoals je ziet ook bijna gedaan. Hier probeer ik snel te lopen omdat er daar een boven zat. Dus ik loop heel vaak rond met Spitfire als je daar in het midden met Spitfire gaat. Dan ja, de kans is groot dat je wordt gekillt door AR's of door LMG's ofzo. Dus vandaar dat ik heel vaak omloop met Spitfire. Of dat ik vanuit dat gangetje dat nu links achter mij zit. Dat je zo mee op het midden kunt uitkomen. Een gangetje aan de... ja, nu aan de links voor u. Je weet wel wat ik bedoel. Hier nog lekker een... ik heb eens geprobeerd te killen, maar mijn teammate had te kill, dus... ja. En hier is potje Daan. 39-3. Echt een te gek potje. Ik vind het wel echt mega zalig. Daarom... allee. Ik vind zelf ook van mezelf... kijk, ja, hier even de play of the game. Hier die camper killen. Op mijn center aan het schieten was. Dan hier beneden staan er nog... nee, die gast dan die klaar was en dan die gast met zijn grab slam. Dat was wel nice. Ik heb echt heel vaak zo heel snelle kills, dat was echt nice. Maar gewoon de Spitfire is nice. Ik vind hem echt nice. Hij past bij mijn speelstijl. Gaan, mensen verrassen en gewoon killen. Well, in Black Ops 3 ging dat helaas minder met de Vesper? Ja, ik denk dat het Vesper was. Dat is eigenlijk de vorige versie van de Spitfire. Dat is de versie van Black Ops 3. Daar was ik minder goed mee. Omdat, nou ik weet eigenlijk niet waarom, maar in deze Call of Duty gaat het aan meer hoe met Spitfire te spelen. Dat is echt nice. Hier ja, damage, bijna 6000 damage. Ik ga je van 13. 39 kills en we allemaal wins ook op die map. Nice. Maar oké, ja. Het is nu afgelopen de video. Het gezien op het einde is rechts terug zo'n stukje genijd. Van 5 ging het naar 1 seconde. Dus ik heb niet echt zoveel babbeld. Ik heb meer een beetje rond de video gelutterd. Maar ik wil jullie gewoon zeggen. Deze Spitfire is echt heel sterk. Dus ik ga jullie dan nog eens de klas tonen. Normaal gezien kun je die zien als ik injoin. Even kijken. Ah, is dat... nee, oké. Ah, jawel. Hier. Allee, ja, ik kan hem nu zien. Dus zoals jullie zien... ik ga ook op scherm staan, wees gerust. Gebruik ik de Spitfire met Laser Sight Extended Mags, Fast Mags,
Acoustic sensor, gewoon ja, als er rush is acoustic sensor echt handig, omdat je dan als de enemy in de buurt is, kun je hem horen als hij geen dead silence heeft tenminste. Dan nog scavenger, want ja, Spitfire, alle kogels weg, dus het kogels nodig. Lightweight voor snel te zijn, zodat je snel naar enemies kunt gaan, ze kunt verrassen als er achter een nooks komt. En gung ho, omdat ja, zodat je achter het sprinten veel sneller kunt ADS'en en zo. Dus gung ho gebruik ik vooral daarvoor. Ik vind dat wel handig op de Spitfire, omdat je echt continu sprint eigenlijk. Je kunt ook reloaden en sprinten, maar dat je ook wel vaak moet reloaden is ook wel handig. Maar oké. Dit was mijn Wolf Class setup. Ik weet niet, Elite klinkt veel beter, maar ja. We zien nog wel. Het is gewoon een heel mooie class setup. Als jullie willen, kunnen jullie hem ook eens gebruiken. En ja, we kunnen het ook eens allemaal zo zetten en hem zelf gebruiken. Kies jezelf, is uw eigen keus. Maar hopelijk hebben jullie genoten van deze video. Hopelijk vonden jullie het nice potje. En dan hoop ik dat jullie liken, subscriben. En dat ik jullie, ja. Dat ik nog meer zo'n potjes drop om 1:30 s'nachts of zo. Hoeveel was het? Hoe laat was het? Ik heb geen idee eigenlijk. Om 1 uur kon zien in de tijd van de video, maar het maakt niet uit. Dus ik. Hopelijk zie ik jullie in de volgende video. Peace. What's your vision?